Woedende Vitriet-werknemers vragen faillissement van hun eigen fabriek aan. Wat wil ik het allerliefst? Dat ze orde op zaken stellen hier zo. Maar dat gaat er niet meer van komen, denk ik. En verder in deze Zeeland nu. Een dode en een zwaar gewonde bij schietpartij. En Zeeland krijgt eigen reclamebureau. Goedenavond. Bij een schietpartij aan de Visrodeweg, een afgelegen weg tussen Oostzoeburg en Rittem, is een dode en een zwaar gewonde gevallen. Rond 1 uur krijgt de politie een melding van een schietincident. Hier aan de Visrodeweg treffen ze 2 personen naast een zwarte personenauto. Omstanders hier vertellen dat ze rond de 8 schoten hebben gehoord en de politie doet onderzoek naar het incident. De schietpartij van vandaag is de 8e in Vlissingen van dit jaar en de 2e in een week tijd. Want afgelopen zaterdag raakte een vrouw aan de Van Dishoekstraat gewond bij een schietincident. Hiervoor werden later 3 mannen aangehouden in Rotterdam. Werknemers van lampenfabriek Vitriet in Middelburg konden vandaag stoom afblazen op een grote bijeenkomst van de vakbonden. En dat deden ze. Ze zijn ontzettend boos omdat ze deze week te horen kregen dat hun salaris over juli en augustus niet wordt uitbetaald. Ze eisen nu het faillissement van Vitriet. Wat verwacht u ervan? Ja, dat ze mijn salaris gaan betalen en dat het allemaal goed gaat komen. Maar ja, het is even afwachten allemaal, hè? Wat wil ik het allerliefst? Dat ze orde op zaken stellen hier zo. Maar dat gaat er niet meer van komen, denk ik. Dat was vlak voor de personeelsbijeenkomst. Het humeur van de werknemers na de bijeenkomst was niet veranderd. Nee, ik denk niet dat dit goed gaat komen. Nee. Ze hebben nog steeds hun loon niet ontvangen en het vertrouwen in de directeur is laag. Ja, het liefst staan ze natuurlijk allemaal voor de deur van Nico Bolleman, de directeur, om het geld terug te krijgen of het geld te krijgen. Dat hebben ze niet gedaan, maar ze willen nu wel dat het bedrijf failliet wordt verklaard. In tegenstelling tot de werknemers heeft de directeur het vertrouwen nog wel in een goede uitkomst. Ja, zeker, anders stond ik hier niet. Dus dat is heel eenvoudig, ja. Als ik heel eerlijk ben, lijkt u wel een beetje de enige te zijn. Oh ja, dat valt wel mee. Hij vraagt nog iets meer geduld van zijn personeel, omdat hij een kort geding heeft aangespannen tegen First Brands Group, de partner die niet betaalt. Maar volgens de werknemers is de directeur juist de veroorzaker van de problemen. Als je na meer dan 130 jaar binnen een aantal jaren tijd de boel kapot laat gaan, dan denk ik wel wie de schuldig is. Het kort geding is volgende week dinsdag. Zeeland krijgt een eigen reclamebureau. Provincie, gemeente en het bedrijfsleven leggen samen 2,3 miljoen euro op tafel. En daarmee wordt een organisatie opgericht die ervoor moet gaan zorgen dat Zeeland er goed op staat bij toeristen en dat mensen van buiten de provincie naar Zeeland willen verhuizen. Maar zitten de Zeeuwen zelf te wachten op meer mensen in de provincie? Wij peilden de meningen in Goes. Nou, ik vind dat niet nodig. Het is druk zat. Ik woon op Noord-Beverland en daar word je in de winkel in het Duits aangesproken. Ja. En dat is helemaal niet leuk. In de zomer liever minder toeristen, maar voor mensen die hier werken en die hier werk kunnen krijgen, ja, dat is graag. Ja, voor de bedrijven oké. Ja. En ja, dadelijk ook de kerncentrale misschien die er komt of zo, ik weet het niet. Ja, ik vind dat er op zich wel veel mensen zijn. Ik denk wel weinig jongeren misschien. Want ja, ik ken denk eigenlijk iedereen hier wel. Oh, ik vind dat prima. Ik bedoel, waarom niet? Mensen nodig hier, dus als ze willen, waarom niet? Ja, vindt u dat we mensen tekort hebben? Nou, voor sommige beroepen wel, ja. Veel beroepen eigenlijk. Alles tekort. Ik denk het wel, want Zeeland vergrijst een beetje, hè? Ja, dus... En merkt u daar zelf iets van? Nee. Ik word ook ouder, dus ik doe eraan mee. Maar waarom is het nodig om reclame te maken voor Zeeland? Omdat we in elk werkbezoek wat ik doe te horen krijg dat we heel veel mensen nodig hebben voor al die banen. Ieder bedrijf heeft vacatures en in Zeeland worden die niet vanzelfsprekend ingevuld. Het is zo dat natuurlijk overal de arbeidsmarkt krap is, maar in Zeeland is die nog krapper. We hebben de laagste werkloosheid van heel Nederland. Dus willen wij ook onze economie in stand houden de komende jaren, dan hebben we heel veel mensen nodig.
En sterker nog, willen we al onze voorzieningen op peil houden, dan hebben we ook heel veel jonge mensen, jonge gezinnen nodig. En om die terug naar Zeeland te halen, moet ons verhaal heel veel breder zijn dan het verhaal wat het was. Wat zou er nodig zijn om meer jonge mensen hierheen te halen, denkt u? Bedrijven die echt op jongeren gericht zijn. Ja. En uitgaansgelegenheid. Die mist u ook een beetje? Ik niet zo, maar de jongeren denk ik wel. Moet ik heel eerlijk zeggen dat ik niet blijf in Goes wonen. Dat is eigenlijk wel zo stom. Ja, ga je verhuizen? Ja, ik wil wel naar de grote stad verhuizen. Voor die dingen die ik dus wel mis hier zo. En wat zou er moeten gebeuren om die mensen dan hier wel heen te krijgen, vindt u? Dat zou ik niet weten, maar het is een gat, hè, en om in Goes te wonen. Ik bedoel, als je ergens heen wilt, dan moet je altijd ver rijden. Dus ja, dat is een beetje het probleem. Ze willen liever in de Randstad. De provincie betaalt het meest aan de organisatie die jaarlijks 2,3 miljoen euro gaat kosten. De rest wordt betaald door het bedrijfsleven en door de Zeeuwse gemeente. Ik vroeg aan Debat waarom de bedrijven niet meer betalen, omdat zij ook profiteren van de mensen die naar Zeeland komen. Nou, we hebben afgesproken dat we allemaal starten met datgene wat we al doen. Hè? Dus we gaan niet ineens weer allerlei nieuwe budgetten ergens vandaan toveren. We gaan starten met wat we hebben. Dat brengen we nu bij elkaar en dat maakt dat we een basisorganisatie hebben. Maar daarnaast doen we nu ook al projecten. We hebben een project rondom techniek lopen op dit moment, waarbij we technici naar Zeeland proberen te halen. En daar betaalt het bedrijfsleven al voor ze aan mee. Dus op projectbasis, dat is voor het bedrijfsleven ook makkelijker, zal het bedrijfsleven nu meedoen en gaan ze ook in de toekomst zeker meedoen. Provinciale staten praten deze maand over de nieuwe organisatie. Als dat achter de rug is, gaat men op zoek naar een directeur. En die gaat volgend jaar aan de slag. De politie heeft in Middelburg een man aangehouden en geblinddoekt afgevoerd. Waar de man van verdacht wordt is nog niet duidelijk, ook niet of hij nu vastzit. De man werd gisteravond rond 7:30 door een speciaal arrestatieteam uit een woning gehaald op de eerste verdieping van een flat aan de Meanderlaan. Het arrestatieteam ramde daarvoor eerst de deur open. De Zandkreeksluis bij Cats blijft langer dicht dan verwacht, waardoor schepen alleen op bloktijden door de sluis kunnen varen en wegverkeer over de bypassbrug moet. Dit komt door behoorlijke verzakkingen. Sinds medio augustus is gebleken dat hij sneller verzakt dan wij hadden voorzien. En op dit moment is hij nog niet stabiel en daarom hebben we beperkingen opgelegd. De bloktijden voor vaarverkeer gelden tot en met zondag 15 september. Tijdens die bloktijden kan het wegverkeer niet over de sluis. Dan verwachten wij dat het autoverkeer een half uur vertraging oploopt. Daarom hebben we het advies uitgedaan om goed na te denken over het gebruik van de N256 voor automobilisten, maar ook voor de scheepvaart. Want we hebben gewoon een beperkte capaciteit. En die beperkte capaciteit van de sluis die duurt nog even, want tussen 16 en 24 september is de sluis zelfs helemaal gestremd voor schepen. Dat was al gepland, want er zijn er werkzaamheden aan de weg. De beste mbo'ers van Nederland mogen in Lyon hun land vertegenwoordigen bij het WK, de World Skills. En 2 van hen komen uit onze provincie. En wij zijn gaan kijken hoe deze 2 Zeeuwse kanjers zich voorbereiden op deze wereldkampioenschappen. Ze moeten zich nog bewijzen op het wereldtoneel, maar winnaars, dat zijn ze al. Want Nout Neese uit Zaamslag en John Eggebeen uit Schravenpolder wonnen bij het NK al goud op de onderdelen technisch tekenen en elektrotechniek. Nu zijn ze zich dus volop aan het voorbereiden op dat WK. Alles moet op 2 mm nauwkeurig, alles moet waterpas zitten. Het bedradingsschema dat moet je precies volgen, moet je zelf uitdenken. Dus je bent eigenlijk continu een stap verder bezig met waar je aan het doen bent. Je denkt eigenlijk continu een paar stappen vooruit. En op die manier kan je je tijd winnen. Snel werken en netwerken, daar verdien je punten op. Mijn docent die heeft een website vol met oude opdrachten van voorafgaande wedstrijden. En als voorbereiding maak ik eigenlijk de opdrachten die toentertijd gemaakt werden. Al schatten ze zelf hun kansen ook weer niet al te rooskleurig in. Er zijn landen die trainen soms al jaren voor zo'n WK. Wij trainen hier een half jaar. Met ons budget en de tijd die ik heb, dan ben ik blij als ik een Medal of Excellence kan halen. Maar een podium, dat is denk ik een stap te ver. Ja, ik denk dat mijn concurrentie wel ook op heel hoog niveau ligt. Ik denk dat ik zelf een beetje bij de middenmoot zou horen. En heb je er zin in? Zeker.
is wel een beetje spannend, maar we gaan het zien. Ben je zenuwachtig? Ja, ik was eigenlijk niet heel erg zenuwachtig, maar aangezien we nu best wel dicht bij de wedstrijden zitten, komt het wel wat meer naar boven, ja. Toch zijn hun begeleiders nu al heel erg trots. Apetrots. Als je ziet met hoeveel plezier hij dit doet. Het is gewoon hartstikke leuk als je zo'n leerling hebt. Ja, het is gewoon prachtig om te zien. Zo'n jonge gast. Hartstikke mooi. Al verwachten ook zij geen gouden medailles op het WK. Het wordt ieder jaar lastiger. Dus de Aziaten die trainen eigenlijk een aantal jaren, 40, 50, 60 uur in de week. Met specifieke vakdocenten voor elk onderdeel. Dus het zal lastig worden om een WK te winnen. En ik zeg altijd maar, als jij een Medal of Excellence krijgt, dan heb je bovengemiddeld gefunctioneerd. Dan zijn wij apetrots. We hebben al gezegd plaats 1, 2 en 3. Nou ja, het is leuk als je het zou halen, maar voorlopig is de focus gelegd op Medal of Excellence. Dan zit je boven een bepaald puntenaantal en dan, dan behoor je ook al tot de top van de wereld. Hoe groot schat je de kans in dat dat gaat lukken? John kennende, ik denk dat dat wel goed komt, maar dat mag ik eigenlijk niet hardop zeggen. De World Skills in Lyon duren nog van 10 tot en met 15 september. De dag begon bewolkt, maar in de loop van de dag kroop de temperatuur in Zeeland met een zonnetje toch op naar 25 of 26 graden. Morgen is het een paar graden koeler en ook kans dan op een buitje. Het weekend begint dan weer warm en droog, maar zondag dan kan het weer gaan losbarsten. En tot zover deze Zeeland nu nog een hele fijne avond en dan zie ik u graag morgen weer. Tot dan.